Hij Ivo Lex, jongen. Die zit te poepen met zijn iPad. Ja, gewoon weer op het dak ergens. Of in een stoeltje zit poepen. Hij zei daar ook om, hij is voor. Dat is toch Ivo Lex, jongen. Is toch Ivo nog net voen? Waar is die man toch? Hij dwaat echt net, hè, die vlag. Ja. Ivo? Ivo? Hij is toch Ivo Lex, jongen, Simone? Ja, daar. Zit in de verkeerde BM, moet je steeds aanmaken. Ivo! Nee, ik ben er net.